Dit woonzorgcomplex is een woning beschikbaar gekomen. We zijn in Zwanenburg, onder de rook van Amsterdam. Dit zijn hele populaire woningen. Dus als je het wil, moet je snel toeslaan. Ik ben benieuwd wie er allemaal komen kijken. De woning staat leeg. Er staat, als je binnenkomt, een hele grote kast. Die is eventueel ter overname. Hoeft niet, maar als u zegt van nou, hè, ik vind dat wel handig, dan weet u dat die kast er staat. Ja? Okay. Mooi. Kom verder. Ja, zeker mooi. Een kast van een appartement. Of nou ja, dat gaan ze nu zien. Op naar de eerste verdieping. Maar dat er überhaupt een kans is om hier neer te strijken, is voor deze 5 gegadigden een lot uit de loterij. Er wordt aan deuren gemorreld, kritisch gekeken. Klopt dit huis voor bijvoorbeeld Corrie en Frans? Zouden zij de nieuwe bewoners worden? Maar je ziet hoeveel mensen erop afkomen. De een vindt het heerlijk, hè? De rust van de vogeltjes aan de achterkant. En de ander houdt meer van de reuring van de voorkant. Dat is ook zo. De smaken verschillen. Hè? Er is nog wel een extra bergruimte, heeft u die gezien? Nou, die ga ik even naast de voordeur. Oh ja, dan moet ik ook nog even kijken. En die hal is ook groot, zijn. Ja, deze al. Ja. Er is wel wat los van te maken, toch? Ja. 1 kamer zou ik missen. Ik ken hem altijd nog op dag. Ik moet nu weer gaan ruimen, toch? Less is more. Less is more. Wat veel mensen doen is daar de tv neerzetten. Hier de bank en de stoel. Hier de eettafel, dichter bij de keuken. Ja, en dan hier de slaapkamer. U mag ook, weet je, ik telefonisch bereik me tot 1 uur, maar als u zegt van nou, Daan, we willen er nu een klap op geven, dan mag u ook een mailtje sturen, dan lees ik het alsnog vanmiddag en dan bel ik u gewoon even terug. Dat kan natuurlijk ook nog. Ja, is goed. En anders hebben we maandag contact. Oké. Zullen we dat afspreken? Ja, bedankt. Oké. Heel van hetzelfde. Dag. Wat doet meneer en mevrouw 1? Dat durft u niet te zeggen. Nee? Nee. Waarom durf je het niet te zeggen? Nou ja, meneer wil wel, maar mevrouw moet nog even nadenken. Dus, ja, dat is wel een extra kamertje. Ja. Ja, ik ben maar alleen. Kan ik niet toveren? Ik heb nu 1 met een extra kamertje. Maar wat wilt u? Ja, dat is... Nou, toch wel interesse. Toch wel. Nou, mooi. Dag, met Daan Zwart over Woonzorg Nederland. Oké. Nou, dat is snel geregeld. Oké, dag meneer Ten Hove. Dag. Nummer 1 accepteert. Laat hem wel even openstaan. Want we moeten er 32 keer heen en weer. Dus ik weet het nog niet met dit allemaal. Moet je kijken wat ik heb. Toch? Goedemorgen, komt u maar. Ja, dankjewel. Frans pakt gelijk door. Met zijn 69 jaar vliegt hij pittig snel de trap op. En steekt hij ook nog steeds het liefst zelf de handen uit de mouwen. Ik word een nieuwe buurman boven. Ja. We gaan baren stomen, dat vind ik heel goed. Ja, precies. Maar ik denk, ga melden, want dan weet je. Is op nummer 143? Ja. Oh ja, dan moet ik wel vanavond. Ze kiezen voor een grondige aanpak. Corrie is nog in het oude huis. Inpakken, keuzes maken, want ja, niet alles kan mee. Less is more. Frans is een type, hoor. Als het hem niet bevalt, dan gaat hij weer. Kijk hem gaan, die Frans. Jonge god, hoor. Schoondochter Brenda komt ook helpen. Terwijl zoon Guido in de weer is met de gordijnen. Dan bent u mevrouw Donselaar? Nee, ik ben mevrouw Eerzuizer. Oh, ja. Ik woon op 122. Nu, als je een kopje suiker nodig hebt. Kopje koffie glazen, maar zeg. Ja. Nee, hij doet het vooral voor mijn moeder. Stel dat er wel iets gebeurt, wat kan. Je kan morgen kan die bewijs van dood neervallen. Maar dan heeft hij wel gewoon de boel geregeld voor de thuisfront, dus voor mijn moeder. Ja, dat geeft hem gewoon een heel fijn gevoel. En in die zin geeft mij dat ook een fijn gevoel. We wonen om de hoek. Dus in die zin is het gewoon heel fijn dat ze dit nu
zo hebben kunnen regelen. En dat je, ja, dat je eigenlijk voor de toekomst gewoon, gewoon zeker zit. En ik denk dat dat met liefde te maken heeft. Want ja, als je, ik moet zeggen, dat heeft hij zijn hele leven al gehad. Eigenlijk cijfert hij zich altijd weg voor ons, voor het gezin. Voor mijn moeder. En in die zin heeft hij altijd, zeg maar, kijkt hij altijd vooruit wat het beste voor haar zou zijn. Dat het gewoon voor haar nou ja, een stukje zekerheid geeft. En een stukje rust. En dat geeft hem ook rust. Gewoon daar. Hey Brent, ik hoor je niet meer. Gaat zeker niet zo goed met die muur? Kijk, mijn moeder heeft al langere gezondheidsklachten. En in die zin heeft hij altijd al ja, wat je kan verstaan onder mantelzorg. Ja, ik bedoel, hij ziet het gewoon als zijnde man-vrouw. Maar hij heeft altijd gezorgd dat het zware gedeelte in het gezinsleven, dat hij dat voor zijn rekening neemt. En dat is natuurlijk ook de zorg die er is. Stel dat hij wel wegvalt, dat ze dat niet alleen zou kunnen doen. En je zit hier toch in een omgeving waar je gewoon makkelijk die zorg dan makkelijker kan ontvangen. Je zit aan de goede kant van de medaille, om het zo maar te zeggen. Ja, en dan is dat gewoon wel ja, prettiger. En dat geeft gewoon een prettiger gevoel. Hij doet in ieder geval alles met de goede intenties en met de juiste intenties. En ja, hij heeft altijd alles voor iedereen over. Dus wat dat betreft denk ik dat ze ook heel blij mogen zijn dat ze hem hebben binnengehaald. Ze mogen blij zijn dat ze hem hebben binnengehaald. Nou, dat is lief. Maar wat zijn eigenlijk de verwachtingen bij de andere bewoners? Nou, ik verwacht eigenlijk, en wat wij meemaken, zij brengt dan ook altijd de bloemetjes rond als bij de nieuwe bewoners. Dat ze er eigenlijk bij de mensen aansluiten. Dat ze er eigenlijk niet terugtrekken. Want ik sta er altijd voor, hier is, nou na die corona natuurlijk, komt het weer. Is iedere dag wat te doen in het bejaardenhuis. Nou hoef je daar niet iedere dag te zitten. Maar je kunt er eten, je kunt er sjoelen, gymnastiek, alles is er. Dus dat dan hoef je eigenlijk niet te vervelen. Maar wij helpen meestal alle oudjes een beetje over de drempel dat ze dragen aansluiten bij elkaar. Wat mij leuk lijkt is dat er ook wat jongere mensen hier kunnen wonen. Want die zoeken ook een appartement. Ik ben de jongste, niet één van de jongsten, ik ben de jongste. Ik ben nu 59. En 2 jaar geleden heb ik die woning hier toegewezen gekregen. En daar was ik heel blij mee. Vlak bij mijn vader en moeder. Mijn moeder is helaas overleden. Maar dan was ik ook lekker dicht bij de hand, want dan kon ik haar ook helpen met wassen. En nu hou ik mijn vader goed in de gaten. Als dat aan de hand is, dan kan hij bij mij terecht. En ik woon een paar deuren verder van mijn vader, dus dat is wel prettig. We hebben hier met elkaar eigenlijk heel goed contact. Eigenlijk met alle mensen hier. Zo. Hij zit ook in het bestuur. Als mensen ruzie hebben, bemiddelt hij ook en is de ruzie weer voorbij. Ja, ja echt waar. Ja. Ja. Op een steenworp hier vandaan is Frans de laatste loodjes aan het afleggen voor het nieuwe huis. Van Frans en Corrie, waar ze vannacht voor het eerst gaan slapen. Het bed staat er al. Corrie is de laatste dingetjes aan het inpakken. En ik ga nog één keer kijken bij hun oude huis, wat best wel een beetje lijkt op waar ze naartoe gaan. Kom maar mee. Wat moet er nog gebeuren? We gaan... Ik wil wel een beetje de handjes ik laten wil wachten, wel, hè? Ja, zeker. Ik wil wel even de... De handdoeken. Oké, daar erin hebben. Dit is helemaal hoe het hoort. Mooi van die rolletjes. Ja. Ja, ik laat het op. En hier in de kast? Ook niet meer. Kijk. Het is allemaal al leeg. Ja. Ga lekker zitten. Zal ik het erin doen? Ja, is goed. Ja. Mag je doen. Ja. Zit het sentiment dan meer in de spulletjes dan in het huis voor jou? Oh ja, het huis, dat heb ik niet. Je hebt toch mensen die dat hebben, dat ze gehecht zijn aan de huizen? Ja. Nee. Dat heb jij niet. Heb ik nooit gehad, nee. Maar weet je, ik heb ook zoiets van de kinderen, die wonen lekker dicht bij ons. Dat vind ik belangrijk. Ja. En ik heb zoiets. Nou, hier hebben we het leuk gehad samen. En dat hebben we daar straks weer. Ja. Ja. Nou ja, lekker. En ik vind wel...
je hebt daar wel, denk ik, toch de mogelijkheid misschien, als het straks niet meer met je gaat, dat je door kan, weet je, dat je dan een kamer kan krijgen daar. Ja. Dat vind ik ook wel belangrijk. Ja, wat voor gevoel geeft dat dan? Ja, vind ik wel prettig eigenlijk. Ja. Dat dat kan. De reden natuurlijk voor de verhuizing is toch ook wel een beetje jouw gezondheid. Ja. Ja. Hoe gaat het daarmee? Nou, ja. Dat zal ik zeggen. Is het altijd een beetje hetzelfde? Goed, dat zeg ik altijd. Ja. Ja. Ja, dat is altijd wel hetzelfde, maar... ja, dat valt soms niet mee. Nee. Maar goed. Wat verwacht je dan van dat buurtje? Het is toch wel een soort intiem stukje zo, met die galerijtjes. Dat is wel... Want daar keek ik wel van op. Maar Frans, heb iedereen al naar binnen getrokken. Oh, oké. Okay. Ja, iedereen heeft het al gezien. Ja. Ja. Oh, ja. Hallo. Daar bent u. Ik vroeg me af of u de overburen al heeft ontmoet. De nieuwe, die de hele boel aan het verbouwen zijn. Ja, maar die zijn. Man die kon ik al, hoor. Een betere buurman kan ik niet krijgen dan hij. Nee, het is wel een goede buurman. Ja, hele aardige man, hoor. En dat is ook heel handig. Hè? De nieuwe buurman is ook wel een sociaal type, volgens ja, mij. Ja, hoor, die staat heel gauw te kletsen met iedereen. Ja. Ja, en ik ook eigenlijk. Nou, dat matcht mooi dan. Ja, wat gezellig. Ja. Voor de, zeg maar, de buitenwereld heb het wel... daar ga je natuurlijk naartoe als je... Niet als je zo jong bent nog. Nee. Of jong, wat is jong? Ja. Maar merendeels is het toch allemaal wel 80, 90 wat te zien. Ja. In het dorp heeft het dan een beetje het imago Nou, dat meen je toch niet? Gaan jullie hier wonen? Wat dan? Ja, dat vinden ze natuurlijk, ja. Het is natuurlijk een beetje in het dorp, ja. Het is bij het bejaard aanleunwoning vinden ze natuurlijk een beetje, ja, hoe moet ik het zeggen? Een beetje oudbollig of zo. Oh, en hoe zie je dat zelf dan? Ik niet. Het maakt mij helemaal niet uit. Wij gaan lekker leven. Ja. Vind je het? Ja, niet? Jij niet? Ja, ik ook, natuurlijk. Ja? Goh, wat anders alweer. Leuk. En dus de keuken moet nog en hier moet nog wat in elkaar. Maar hier... Ja, hier heb je niks meer nodig. En als we ouder worden, dan kun je doorlopen. Ja. Dan ga je bejaardenhuis in. Ja, dat is de... Stil. Ja. Nou, dan kun je eerst naar een gewoon woningje. Dan kun je ook nog naar een kamer waar je verzorging krijgt. Ja. En als je dan helemaal van het padje bent, ga je naar boven. Ja. Maar je gaat niet van hieruit naar boven? Nee, je gaat hier... Oké, dus dit is niet de laatste verhuizing dan? Nou, je weet het niet. Als je goed blijft, dan kun je hier gewoon blijven zitten. Je hebt een lift erin. Ik kan voor 5, 6 euro kan ik verder doorlopen om te gaan eten. Ja. In het bejaardenhuis. Oh, dat is natuurlijk wel lekker, ja. Dus dat is wel makkelijk. Ja. Het idee, hè, dat jij misschien hier gewoon lekker op die nieuwe stoeltjes gaat zitten. En dan ook even... blijft zitten? Is dat ook een optie? Nee, want we gaan elke dag wandelen, biljarten. Misschien dat ik nog wel naar de tennisclub ga. Maar ik ga niet de hele dag hier op die stoel zitten. Nee, eenmaal. Want dan kun je om 10:30 kijken naar SBS 6, naar Hart van Nederland. En dan is er iemand vermoord. Nu het stukwerk droog is en de gordijnen hangen, bezoekt Guido zijn ouders. Die nu echt gezetteld zijn in hun tot in de puntjes verbouwde en nieuw ingerichte toekomstbestendige woning. Guido, de laatste keer dat ik je zag was je hier als een dolle behang aan het scheuren. En nu zitten we hier in een helemaal af huis. Je ouders laten er geen gras over groeien. Nou, ik moet je eerlijk zeggen dat ik weinig heb hoeven doen
met de verbouwing. En dat is eigenlijk het mooie van nu. Dat hij nu in staat was om ook nog qua leeftijd om alles zelf te regelen en te doen. Dus ja, eigenlijk hebben we min of meer bij het slopen, demonteren geholpen. En verder heeft hij eigenlijk het meeste gewoon laten doen. Ik was eerst niet zo enthousiast, hoor. Nee. Omdat ik zoiets had van, we hadden daar ook een mooie flat natuurlijk. Nou, ik denk dat je meer in je geborgen zit. Geborgen, dat klinkt ook wel heel veilig eigenlijk. Ja, maar dat is ook zo. Maar dat is ook zo. Je zit hier gewoon, oké. En je hoeft, waar moet je aan denken? Maar ja, goed, je hebt gelijkgestemden. En als je wet mag gaan bekeren, dan kun je dan verder door daar ook. En word je helemaal niet goed, dan ga je naar boven. Dus ja. Wat vind je ervan dat ze nu dan deze stap zetten, of eigenlijk hebben gezet, want we zitten er al. Ik denk dat ze qua leeftijd nog jong zijn. Maar ja, er zijn natuurlijk, dat zie je misschien niet aan hoe jong ze zijn of hoe jong ze eruit zien. Maar ze zijn natuurlijk nog wel onderliggende klachten qua ziekte en zeer wat er nu speelt. En mijn vader die kijkt er heel graag vooruit. Dus die had wel zoiets van, nu is het moment dat we het inderdaad nog zelf kunnen regisseren, hoe we het willen. Als Frans weg zou vallen, heb ik altijd tegen hem gezegd, dan wil ik hier naartoe. Maar ja, toen zeiden de kinderen ook, dan moet er wel net plek zijn. En nu hadden we de kans, want we waren nummer 1. Dat was het eigenlijk. Op zich, de woning, dat viel mij 100% mee. Ja. Ik had zoiets van, 2-kamerwoning en nee. Maar goed, dat viel mij wel mee. Dus vandaar dat ik ook overstag ben gegaan. Ja. Weet je, het is natuurlijk ook zo. Zoals de kinderen, onze kinderen dan, die hebben een heel druk leven al. Want daar helpt Frans ook in mee. Hoe is het voor jou als kind? Hoe kijk jij naar de toekomstscenario's? Hoe zie jij dat verder? Als ouderen kunnen doorschuiven en die ruimte is er. En dan komt er aan de andere kant voor de starters. En de jeugd komt ook niet doorstromen. Dus dat vind ik sowieso belangrijk. En zelf, het lijkt mij inderdaad ideaal als je die keuze hebt. Als je nou bekijkt hoe jullie dit hebben aangepakt en nu helemaal naar jullie eigen zin hebben gemaakt, heb je nou nog tips voor andere mensen die misschien een beetje tegen die beslissing aan zitten te hikken, die misschien net wat minder voortvarend te werk gaan dan jij? Wacht nooit dat de dag daar is dat je weg moet. Want dan ben je al te laat. Je bent te laat als je wat gebeurt, ben je te laat. Want wie zeg je dan dat je hierin kan? Of ergens anders natuurlijk waar je die faciliteit hebt. Wees actief op woningnet. Ja, maar hoe heb je dat aangepakt dan? Elke dag kijken op woningnet. Elke dag? Elke dag als ik thuis was. En hoe lang heb je dat gedaan dan? Jaren. Je hebt jaren gewacht eigenlijk op deze woning? Ja. Elke dag kijken. Elke dag kijken en uiteindelijk komt het dan voorbij? Bij of niet. Maar ja. Ik had dus dat hij voorbij kwam. Mooi om te zien hoe Frans en Corrie lekker gesetteld zijn op hun nieuwe plek. En daarmee dus precies pakken van woonzorg wat ze nodig hebben. Wel de geborgenheid en de veiligheid en de zekerheid van het door kunnen schuiven op een plek als deze. Maar tegelijkertijd ook met heel veel vrijheid. Vrijheid om het zelf in te richten zoals ze het willen. Vrijheid om het helemaal naar hun eigen hand te zetten. En ook hun eigen moment te bepalen. En dat vind ik wel heel erg mooi, om voor elkaar te zorgen.